Hey, Michal Milo, ik wil nog even terugkomen. We hadden gisteren een heel interessant veranderatelier, bestuurlijk veranderatelier eigenlijk, op de Noordwestelijke Veluwe. En daar waren een paar dingen interessant waar ik nog wat gedachten over heb die ik met de club wil delen. Het eerste wat we hebben het met name gehad over de bestuurlijke transitie. En deze curve hebben we al vaker met elkaar besproken, waar ik het interessant vond door die echt te gaan doen, kwamen er een paar inzichten, in ieder geval bij mij en volgens mij ook bij meerdere deelnemers, die we nog niet eerder met elkaar hadden gedeeld. En want we weten dat we eigenlijk deze curve als model hebben om te zeggen: jongens, we willen niet van A naar A accent en we willen vanuit de veranderatrace eigenlijk een B maken en stapsgewijs met elkaar leren hoe we dat doen. Maar ik denk dat we een paar hele interessante dingen met elkaar hebben ontdekt. Het eerste was door deze curve op de grond te leggen eigenlijk en in dit soort beelden te gaan beschrijven. Dus dat we zeggen van dat zijn stappen en elke stap moet je met elkaar willen zetten en ook gaan zetten. Maar die stappen vragen ook om verschillende talenten en verschillende rollen die allemaal belangrijk zijn en allemaal ook nodig zijn. Dus als je die met elkaar hebben doorneemt, dan heb je het over dus de topsporter die inderdaad in het bestaande systeem staat en de neiging heeft altijd gehad en daar ook heel goed in is om te zorgen dat je vooral heel goed optimaliseert binnen het huidige wat je doet. Het tweede wat we nodig hebben met elkaar is dat er dan op een gegeven moment iemand is in die bestuurlijke lijn die zegt: dames en heren, dit kan zo niet anders. Ik ga iets anders doen. Bijvoorbeeld, ik breng Jam binnen. Ik breng het idee binnen dat we daar straks linksonder iets anders, iets nieuws gaan doen. En dat we daarmee, à la paard van Troje, dus in de problemen gaan komen, zodat we ons zullen moeten gaan aanpassen. Dat doe ik heel bewust. Maar daar sta ik voor aan de lat. De derde rol is de rol van meditatiemeester, want op een gegeven moment ontstaat er dan die chaos. En dat kun je met z'n allen van tevoren een leuk idee vinden. Maar in de chaos heb je mensen nodig die grote talenten hebben om rust te bewaren en te begrijpen. We komen door die storm heen en ook vertrouwen te hebben in de oplossingen die je met elkaar hebt bedacht. Dan is een belangrijke rol die ook nodig is uiteindelijk om te zeggen van: jongens, als we in die chaos of na die chaos eigenlijk de nieuwe wereld bovenaan op aan het bouwen zijn, dan is het heel belangrijk dat we ook een constructieve sloper hebben die echt keuzes kan maken. Dames en heren, hier gaan we wel mee door, maar hier helaas niet. Dit bouwen we af. Die zo'n toren, die gaan we uit elkaar halen. En sterker nog, op een gegeven moment heb je een hospice-medewerker nodig die zegt: en hier nemen we liefdevol afscheid van. Allemaal rollen die ongelooflijk belangrijk zijn. Nou, de andere rollen die spreken misschien zelfs nog meer tot de verbeelding, maar die zijn niet beter of slechter. Ze zijn allemaal nodig. We hebben de pionier nodig, hè, die zegt: dames en heren, ik heb een fantastisch idee. En ik heb zelfs een idee hoe de nieuwe wereld eruit zou kunnen zien. Laten we aan de slag gaan en laten we het in het klein gaan doen en experimenteren. De tweede rol die we hebben is dat we dan op een gegeven moment iemand hebben die begrijpt van: vanuit die experimenten ontstaat iets. En ik weet ook, want die zaken hebben ook met elkaar te maken, hè. Je moet ook naar boven kijken, wat er uit de bestaande wereld of in andere plekken om ons heen zou kunnen helpen. Hoe kunnen we ideeën verbinden vanuit die experimenten? Nou, dan heb je, als het richting chaos gaat, naast de meditatiemeester natuurlijk ook een klusjesmens nodig. Die snapt: in deze chaos zie ik wat er gebeurt en ga ik schroefjes en boutjes aandraaien om te zorgen dat wat wij hebben steviger wordt en ook echt daadwerkelijk als schip door de storm gaat varen. En uiteindelijk hebben we nodig, dat zijn waarschijnlijk in ons opzicht landelijke partijen voor een belangrijk deel ook, die de nieuwe norm gaan vastleggen. Die begrijpen: oké, nu snappen we wat die nieuwe wereld is en wat daarvoor nodig is. Aan het begin hebben we dat gedaan met geitenpaadjes, maar dat gaan we nu ook in wetten en regelgeving vastleggen en uiteindelijk ook stabiliseren. Waarom noem ik dit zo expliciet? Want een van de grappige dingen die wij met elkaar gedaan hebben is dat we in Harderwijk op de gang zijn gaan staan als team. En het team bestond vooral dus uit leidinggevende, bestuurders, directeuren, dat soort mensen. Dus de mensen die in principe. Nou, waarom ik het zo interessant vind, is dat we daarna met het hele team, wat bestond uit mensen die de leidinggevende rollen zitten, dus mensen die leidinggevende zijn of directeur of bestuurder. In de gang zijn gaan staan en als het ware deze slide op de grond hebben gelegd en toen aan iedereen hebben gevraagd: wie ben jij van deze rollen? Wat doe je? Wat zit er in je DNA? Omschrijf jouw talenten en waar je bent. En dat is een hele interessante.
Want er waren mensen die inderdaad zeiden, ja, ik ben topsporter, ik zit in het systeem en mijn ding is ook om te zorgen. Ik geloof in het systeem en ik zou dat ook, ik werk vanuit optimalisatie. Dat is een belangrijke rol. Overigens, ik wil er wel aan toevoegen, dat is een belangrijke rol als je vanuit daar in het team ook zegt, ik ben onderdeel van het team, zegt dat het uiteindelijk niet kan. Dus ik sta daar, maar ik ben er wel mee eens dat we van linksonder naar rechtsboven gaan. En dat we dus ook van linksboven naar rechtsonder gaan. Maar dat dit een stap is en dat mensen in het systeem staan en vanuit optimalisatie werken, lijkt me heel logisch. Als je gezicht inderdaad maar die kant op staat. Nou, diegene had ook een maatje gelukkig. Iemand die zei, nou, ik heb meer de rol van het paard van Troje. Dus ik vind het belangrijk om wetende dat het systeem bestaat, dat nieuwe binnen te halen. En ook te gaan kijken, hoe kunnen we daarna die volgende stap zetten. Want uiteindelijk gaat het over deze lijnen. Dat je van linksboven naar rechtsonder loopt. En dat je dus linksonder naar rechtsboven mogelijk maakt. Nou, wat daarna interessant was, is dit. Eigenlijk alle andere mensen die daar waren, bestuurders, leidinggevende, mensen die aan die kant van het spectrum zitten, gingen allemaal hier staan. En sommigen zeiden zelfs dat ze daar 3 of 4 rollen in hadden, maar het blijkt dus dat we mensen hebben die op posities zitten die eigenlijk in A linksboven werken en dagelijks daar hun agenda mee vullen en ook afgerekend worden op die doelen, dat die zich zien in de rol en het talent hebben of het DNA hebben. En daarom zijn ze waarschijnlijk ook hier van mensen die er lol in hebben om tot en met, er werden zelfs soms termen gebruikt als constructieve sloper, wat een belangrijk ook is. Maar dus de innovators, die hebben we. We hebben de verbinders, we hebben de mensen die zoeken naar, nou, als het straks chaos is, hoe kan ik daar rust in brengen? Die hebben we allemaal in het team zitten. En dat is een hele interessante, want in de beweging die we met Jam maken, gaan we er in principe vanuit dat alle bestuurders juist hier staan. En dat wat zij doen, ongelooflijk belangrijk werk is, om van topsporter, van paard van Troje, die wereld open te maken naar de innovators die met die bottom-up revolutie, of nou het is geen revolutie, want we proberen dat stap voor stap te doen, maar die bottom-up bezig zijn in veranderateliers. Dus het zou heel goed kunnen dat we eigenlijk vooral mensen hebben die, of dat we de neiging hebben om met elkaar heel erg vanuit die innovatie te kijken, maar dat we bijna vergeten om als bestuurders die stappen ook te zetten en nadrukkelijk rolvast te zijn in de rol die ongelooflijk hard nodig is, namelijk paard van Troje zijn. En de volgende stappen die ook vanuit die bestuurlijke laag nodig zijn, om je strategie ook daadwerkelijk te verbinden aan wat daar van linksonder komt. Ik vond dat een hele interessante les om met elkaar in ieder geval alvast even aan te raken en om daarna ook de volgende stap te zetten. Want wat we daarna hebben gedaan is een vingeroefening gedaan om naar een casus te kijken wat nu als we in medio 2025 vanuit linksonder, dus vanuit de experimenten, aan het opschalen zijn naar een andere schaal. Wat betekent het dan? Dus welke vraagstukken heb je met elkaar op het gebied van kwaliteit? Welke vraagstukken heb je? Wat moet je realiseren voor FTE's en dat soort dingen? Daar hebben we met elkaar naar gekeken. En ik denk, dat is een interessante oefening die we met elkaar moeten blijven doen. Maar daarbij moeten we ons ook het belang van de rolvastheid en wie wat doet en dat al die stappen daarin nodig zijn, daar moeten we denk ik ons beter van bewust zijn wat er allemaal nodig is. Want voor je het weet gaan we dus, zijn bestuurders bezig om heel erg vanuit de inhoud van de experimenten te denken, terwijl dat juist over de mensen gaat die in die ateliers zitten. En bestuurders moeten wel natuurlijk hebben een hele belangrijke rol in dat paard van Troje. En als we vanuit het paard van Troje de boel openmaken en ook vragen te stellen over, het is belangrijk dat er kwaliteitsmodellen zijn. Het is belangrijk dat je weet hoe je daar in je meerjarige strategie rekening mee kan houden. Dus ik denk dat het heel goed is om deze dingen iets meer in te laten dalen en te begrijpen dus ook, want dat was denk ik ook een belangrijke conclusie die we met elkaar trokken, dat dit is een heel blauwe organigram, hè? Dus dat je zegt aan de bovenkant doorlopen we allemaal veranderateliers met elkaar en er is een kernteam wat dat leert en faciliteert en de bestuurlijke lijn die denkt er ook over mee, dat is die van linksboven naar rechtsonder natuurlijk. Maar dat het ongelooflijk belangrijk is om die dynamiek daarin heel goed te gaan organiseren. Dat een kernteam geen vergadering is, maar een kernteam is een transitieorganisatie in de maak. Dus waar we met elkaar veel beter... Oh, moment, daar ga ik mijn telefoon even uitzetten. Kan ik je later bellen. Waar we met elkaar dus
die veranderateliers faciliteren, helpen tot plannen te komen, maar echt met elkaar gaan begrijpen hoe je van stapje 1 naar stapje 2 komt. En hoe je dus als bestuurders weer gaat leren om het mogelijk te maken dat het kernteam zijn werk wordt uitgegroeid tot de transitieorganisatie en dat je in je strategie er rekening mee kan houden en dus voor het paard van Troje komt tot uiteindelijk, zodat die versnelling van twee kanten mogelijk is. Nou, daar kan ik nog heel veel meer over zeggen, maar ik wou dat beeld in ieder geval even delen. Dat je, voor je het weet, we allemaal de innovators willen zijn. Terwijl we juist ook zo hard die bestuurlijke lijn nodig hebben. Waar de boel open wordt gemaakt, wordt verbonden. Zodat niet Jam een projectje is waar we met z'n allemaal nieuwe inhoud aan het maken zijn. Maar waarbij Jam dus een manier is waar je dus ook bestuurlijk je strategie aan verbindt. Nou, punt. Het is bijna Pasen. Amen.